Jelve Seizen in zwembad De Welle in Drachten. Olivier is al aan het trainen. Dat doet er haast alle dagen. Hij jet bij de top en al mist er een pad van zijn skonk. 3 kilometer water door de groen maïs sleept door zijn pony. De knie zit in ieder geval nog op, dus dat is nog wel goed. Denk je dat je later weer kunt sporten? Ja, dat denk ik wel. Want je kan alles met een kunstbeen. Het gaat nu nog super met zwemmen. Ja, ik zwem nu niet met een kunstbeen of zo, maar het gaat super goed. Dus ik voel voor mijzelf voel ik geen verschil. Ben je misschien zelfs wat beter op worden? Ja, ik ben nu wel beter geworden, uiteindelijk wel. Dus. Hoe kan dat dan? Nou, als je gewoon hard traint, dan word je vanzelf ook beter. Dus. Zijn sterke punt is zijn uithoudingsvermogen, zijn wil, zijn motivatie. Hij is heel erg goed gemotiveerd. Volgens mij moet hij zich richten op de Paralympics. Dus echt op de Olympische Spelen voor parazwemmers. Nou, we zijn er aardig op weg. De bondscoach daar treedt hij ook al 1 keer in de zoveel weken mee. De training zit erop, maar de dag moet nog beginnen. Op naar squallen, dit de wiskundesommen nog lezen. Olivier is nomineren voor Jongeren van het Jaar, omdat er, al had er een handicap, zo'n goede zwemmer is. Dat had wel moeite kosten. Ja, dat was een heel vervelend ongeluk ook. En het was echt heel moeilijk om dan weer naar bovenop te komen. Ik zat iets van 5 weken in het ziekenhuis. Altijd revalideren enzovoort. En had je toen ooit gedacht dat je weer zo goed zou worden in zwemmen? Nou, ik wou het wel. Ik zette me wel door. Ik wou heel graag echt een goede zwemmer worden. En na het ongeluk wou ik het nog steeds. Dus. Zijn klasgenoten hebben alle gestemd op Olivier. Nou, omdat ik het heel knap vind dat hij met 1 been zo goed kan zwemmen. Denk je ook dat je zal winnen? Heb je een grote kans? Nou, er zijn hele goede bij, ook zangers. Die hebben ook heel veel gedaan. En schaatsers. Dus het was heel moeilijk dan.